De eerste komt binnen. We gaan beginnen. We beginnen met catalogus nummer 3. Nummer 3, nummer 3. Robin O. Hengst geboren in 2013, wordt dus 6 jaar in juni. En is een zoon van Alwin 469. Uit een stermerrie van Beert 411. Gefokt bij J. Oostlo en A. Bakker in Wittelte. Germ Arsje Bauma in Aldeborn is de eigenaar, samen met T. Zwane en Hestegaarde in Beek en Donk. Nummer 3 om mee te beginnen. Prachtig begin van deze derde bezichtiging. We stellen voor catalogus nummer 11. Nummer 11, de nummer 11, nummer 11. Opgesteld wordt de hengst Sander. En die is geboren in 2015. Vader is Fabe 348. De moeder een sterpreferente Mary van Karst 362. Fokkers en Constant in Kwaadijk en de familie Visser in Spier. Familie Visser Spier ook nog de eigenaren van Zander.
Binnenkomt catalogus nummer 13. Nummer 13, nummer 13, de nummer 13, William van Steendans. Ook deze hengst 4 jaar. Vader Tjalke 397. Moeder Stermerrie van Jisse 433. Gefokt bij René Maier in Hegervelde. En eigendom van de familie Sipma in Rottum. Hengst vanmorgen ook gepresenteerd in de finale van de Frisian Talent Cup. Hengst nummer 26 in de keuringsbaan. Nummer 26, dames en heren. Nummer 26, 26, Francis Wessel van de Dembro Stables. 4 jaar oud, zoon van Challe 454. Een sterpreferente Benny van Teunis 332. Fokker en eigenaren Dembro Stables in het Brabantse Mierlo.
Vervolgens catalogus nummer 28 in de derde bezichtiging. Nummer 28, dames en heren. Nummer 28, ladies and gentlemen. De nummer 28, de nummer 28. Zeger T. van de Boppelanen. Is een zoon van Challe 454. Moeder een ster sportmerrie van de hengst Gjalt 426. De fokkers zijn R&J Tjeertsma in Drogeham. En de eigenaar familie Age Okkema uit Cireswoude. Deze hengst wordt in mei 4 jaar. Binnenkomt in de derde bezichtiging catalogus nummer 30. Dan stel u voor aan nummer 30. Nummer 30, nummer 30, nummer 30, Wout van de Ketting. Geboren in 2015. Eveneens een zoon van Challe 454. Moeder is een sterpreferente merrie van de hengst de Dortsen 420. De fokker L. Spanenburg in Bokstel. En in bezit van Vriesenstal Manel in Sint-Johannesga.
met wie ook weer kampioen. Goed, we gaan verder. Volgende hengst is binnen. En we gaan kijken naar nummer 32. 32 in de keuringsbaan. Nummer 32, 32 van de Waldemar van het Compendium. Ook van de jaargang 2015. Vader is Wieberen 464. Moeder is Stermerrie van Maurits 437. Fokker-eigenaar N.J. Oshinga in Boyle. Eerste ronde, derde bezichtiging hengsten. U gaat kijken naar catalogus nummer 37. Nummer 37 is binnen. 37. 37, 37, Zorro B is de naam. Ook geboren in mei 2015 als zoon van Bartele 472. En een stermerrie van de hengst Mijnse 439. De fokker W. Boonstra, Ureterp, eigenaar mevrouw E. Duin in Hemrik en S. Veenstra in Ureterp.
Nou verder, hengst nummer 51 in de derde bezichtiging. Catalogus-nummer 51, 51, Sander TT. Eveneens van 2015, van juni 2015. Vader is Hessel 480. Moeder een stermerrie van Beert 411. Fokker, eigenaar GH Timmer uit Tiel.